Ok, kemana kan dia sih bisa gimana maksudnya? Let's go, come on, come on. Dance with the devil! We're last one is making the shit out of you here. Let's go.
rondjes, ritjes, supersnel, maximaal. Finale. Let's go. I repeat. Attention, zij is van mij aankom. Attention, zij is van mij. Oké, maar nog een keertje supersnel, maximaal. Dat wordt dus finale. Ja, ook bij deze laatste kermisdag zit ik hier natuurlijk weer in een vulkaanopbouw. Ja, daar mag ook niet ontbreken natuurlijk, hè. Dus jongens en meiden, daar gaan we. In de vulkaanopbouw weer. Let's go. Wat leuk. Oké, kom aan, dan gaan we weer voor Kilo Power zoeken. Ja, eerlijk hoor, deze computer. We hebben nog ook een heerlijke apparaat hoor. Ook voor die Damse kermis, Westpoort, daar gaat het maar door. Hoor je, de vulkaan gaat uitpassen. Oké jongen, daar gaan we tempo maken. Let's go! Oké, kom aan, dan nog een tandje snel, een tandje verder. Let's go, come on. Oh ja, daar gaan we dan. Let's go. Alles geven. Vulkanen bouwen. Lekker hoor. Airtimes. Ja, er zit echt heel veel airtimes. Als je wat sneller gaat in deze attractie. Hoppa. Hoppa. Ja, hoe sneller, veel meer airtimes zijn er door in deze attractie. De vulkanen bouwen.
Maar hoe komt het nou als je airtimes hebt? Nou, als je airtimes hebt in deze apparaat en de heuvel komt eraan en je gaat met volle snelheid naartoe maken, dan krijg je airtime. Zoals nu. 1, 2, 3, hoppa. Zie ik hou een beetje omhoog. Hoppa. Hoppa, zie dat bedoel ik alweer. Hoppa. Hoppa! Hoppa! Zie jij, dat bedoel ik nou, als je heel vaak over die heuvels gaat, zoals we nu. Oké, vanaf het laatste gesprek is eerst vertellen. Nou kom je echt over de heuvel. En dan maak je airtimes. Hoppa! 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 Lekker hoor! Hoppa! Airtime! Heel veel airtimes! Hoppa! Nee! Hoppa! Zie je, mijn kont gaat zelfs omhoog! Als je het airtime krijgt, dan ga je echt omhoog. Net alsof je in de auto zit en voor het gas geeft en dan over de heuvel gaat. Dan krijg je een airtime en dan ga je omhoog. En dat is ook bij deze. Heerlijk. Oké, helaas. Dit was de Vulcanenpower, dames en heren. This